Ik weet eigenlijk niet waar ik me meer thuis voel. In de stad of in de natuur. Ik kan niet zonder de een, maar ook niet zonder de ander. In mijn hoofd ben ik vaak in een bos. Ik loop tussen de bomen door, uren achter elkaar, zonder iemand tegen te komen. In ieder boek van mij verdwijnt er iemand. Soms gaat het om iemand die zich bewust aan het leven onttrekt. Een andere keer kijk je mee met de achterblijver. Probeer te reconstrueren wat er toch gebeurd is. Waar is hij of zij gebleven? Opgelost in het niets of nog ergens op deze aarde te vinden? De mysterieuze sfeer van plekken als een verlaten zwembad, een leegstaande villa, een tennisbaan in het midden van de zomer. Het zijn plekken, maar ze beelden een gevoel uit. Een gemoedstoestand. Stilte, rust, broeierigheid, een onderuitse spanning. Iets waar je je vinger niet op kan leggen. In ieder boek laat ik zo'n plek een rol spelen. Ik ben Robert Welager. Ik schrijf boeken.